Wil je het doen dan? Staat er niet in het boek? Zeg ik ja, dan is het wel een biertje. Ik heb hier een euro op staan. 9 bier. Ik had al goed. Sinaas. 2 Sinaas en een cola. 9 bier, 2 Sinaas en een cola. Ja? Goed. 9 bier, 2 Sinaas en een cola. Wat was het nou? 10 bier, 8 bier. Je gaat altijd mee om te winnen. Is jou weg? Ah ja, je gaat het. Is jou weg? Ah ja, Ja. Dan 1, 2 en 3. Ja, 4. Dan 1, 2 en 3. Ja, 4. Hè? Is er al ruimte in de kantine? Beste Ivo 1, beste Ivo 2, beste Ivo 3, beste totaal. Is er al wel ruimte in de kantine van Beekers? Schoonmaak staan is gebroken. Nee. Jij ook, hè? 2 weken dan Hè? 2 weken dan blijft. Zoiets als het mooi weer is. Het is een tijd terug dat we eerst zijn geweest op de rij. Vorig jaar niet, het jaar daarvoor wel. Ja, daarvoor. Vorig jaar maar een week in moeten leveren. Oh, we hebben een jaar ervoor? We hebben jaren gehad. We hebben maar alleen weer even teruggehaald. Nou ja, vroeger was dat zo Klarenbeek. Meestal wel. Vorig jaar hebben wij het fysiek. Gehad. We hebben maar alleen weer even teruggehaald. Nou ja, vroeger was dat zo Klarenbeek. Meestal wel. Ja. Vorig jaar hebben wij het fysiek. Gaat komen jaren 80, hè? Vorig jaar hebben we Henk en ik het fysiek. Omdat we allemaal gedisqualificeerd waren. Ja. Oké, maar ik weet dat eigenlijk toen Gert en ik weer begonnen eind jaren 80, altijd was klaar. Ja, ik bedoel, dan deed je eigenlijk al een beetje voor spek en bonen. Die zijn op Nee, maar goed, Klarenbeek was altijd. Ja, was ben je flesje kwijt. Ja, jij hoort mij dat flesje weer rondom. Guus? Nee. Heb ik gisteren dat flesje onthouden? Nee, hij zit nu nog te loeren. Gisteren had ik hem snel in de tas gedaan. Doen ze uit een ei. Ja, dat blijkt. Dat is niet echt hele tijd op dit moment.
Wauw. Spannend. Toch mooi? Mooi dagje? Over 2 weken barbecue op de hondenclub. Dat is goed. Oh ja, is het zo? Kan ook. Ja, voor 2 doen? Zo'n mooie wereldmuziek. Mooi.